Krijgen we een winter met bulten sneeuw of zet het warm terug en krijgen we geen winter? En de wichtigste vraag, komen we op redens te staan? Het staat alle keer in de winterversissing van Piet Paulusma. Joert beschut Piet de laatste kaarten zodat de winterversissing joen de door uit kan. Nou, die baseer ik op het stremingspatroon van Arun Oral Ier. Nou ja, je ziet dus kaarten van het actuele stremingspatroon. En natuurlijk het waarbeeld en wat ik eerst nog gebouwd mooi. Is dan versterkte El Niño kan invloed hebben, net bijzonder volle. En zit ik nog maar de zinactiviteit. En dus just nog even naar deze maanden, Arun maanden november. Nou, die ben natuurlijk 10 warm. Haast alle waarkundigen doggen een winterversissing. Ekkel schudt het er nou nog net naar uit. Een Engels bureau verwacht het een koude winter, waarin de redens uit het vet kennen. Het wordt een lastige winter. En dan zal iedereen zeggen, ja, dat is natuurlijk altijd zo. Nou ja, de winters van Sint-Wurg binnen het algemeen mild. Maar ik ben altijd nog van mening dat koude perioden mogelijk zijn. Maar het betekent dat we op redens komen en dat de tocht der tochten er misschien wel komt.